Ale S. van Zandbergen is de winnaar van de eerste Douwe Tamminga-prijs. Dit is een nieuwe Frieske literaire prijs voor debutanten waar het Utrecht in het centrum van Ljouwert. Van Zandbergen kreeg de prijs van zijn roman Lettenser Merken. Ik ben er tegen gebleven, maar dat is geweldig. Als het juryrapport voorlezen wordt, dan denk je altijd hoe komt dit uit en dan is het toch weer een verrassing. Dat is zo. Dus de jury wie het vierwaai het beste boek. Al dat het een echte roman is. Het is echt een literair werkstuk. En echt in elkaar zetten, goed uitverrotten, zeg maar, die 12 verhalen. Het is echt speciaal. De andere boeken met verhalenbondels. Dat is zelfs niet verkeerd, maar dat is kwatter. Dat is krijgt wat een oor niveau. Van Zandbergen had de smaak nou te pakken. Er komt wis nog een boek. Ja, ik ben al weer begonnen. Ik ben alweer uiteindelijk zit met het tweede boek. Maar ik laat me net draaien. Ik laat me net gek maken. Ik doe het in mijn eigen tempo. Jeder wierde de Verde Skurerprijs, maar die is skrast door de provincie. De jury shot tevreden waarom. Het tal insturingen hier wat hoger wijzen mochten er maar best wat meer boeken in Friesland uitgegeven worden. Maar als er alle drie zulke goede boeken bij binnen, dan moet het vooral terug in. En als dit een stimulans is voor debutanten, dan is dat een goede zaak. De Tamminga-prijs is een cheque van €3.000.